Je tweede wereldtitel. Een mooie? Ja, zeker. Zeker een mooie titel. Mooie. Vooral twee hele mooie lange afstanden. Ja, de lange afstanden ging goed. En de sprint moet nog zeker aan gewerkt worden. Nou ja, de lange afstanden ook. Maar die waren in vergelijking met de sprint goed. Ja, zeker in vergelijking met je concurrenten, Brian Hansen. Daar heb je het verschil gemaakt op de 3 en de 5 kilometer. Het was een mooie 1500 meter race, maar je verloor hem wel. Ja, na de 1500 meter, dat was een vanoudse race. Ik kon niet echt mijn ding doen zoals ik gisteren op de 3 kilometer deed en zoals ik op de 5. Gewoon te weinig rust, ik nam te weinig rust en ik wou het graag. En ik had er heel erg zin in, maar dat was ook wel te zien. De eerste ronde moest ik hard werken voor een snelle ronde en toen dat moest ik bekopen op het einde. Ja, hoe kan dat dan toch, te graag willen? Nee, je weet dat niet mag. Nou ja, ik denk niet dat je dat zomaar uit kan schakelen. Is moeilijk op zo'n afstand, hè? Ja, nou ja, 1500 meter is een hele snelle afstand. Dus je kan ook niet even rustig aan doen. Ik bedoel, je moet de volle bak in. Maar je moet gewoon rustig blijven met je techniek en dergelijke. En dat was wat lastig nog, maar dat gaat in de toekomst wel komen, hoor. Ja, natuurlijk. Oké, je verloor een seconde op hem, maar je hield in ieder geval nog voorsprong over. En ja, de 5 wist je kan hem pakken. Ja, de 5, was ook zeker het plan om dan op de 5 mijn voorsprong zeker weer uit te bouwen in ieder geval. Maar ik moest tegen Sverre en ik had al gehoopt dat hij nog een beetje meeging, maar dat was jammer. Maar voor de rest heb ik... Sverre Pedersen de Noor. Ja. Voor de rest heb ik een hele vlakke 5 kilometer gereden, nog nooit zo vlak. En het was gewoon goed voor deze omstandigheden hier, 6:25:01. Met allemaal rondjes 30-3, 30-4. Ja. Dus daar kan ik tevreden mee zijn. Vorig jaar, je eerste wereldtitel, daar was je niet tevreden mee. Althans, niet de manier waarop het ging. Het is een heel ander verhaal, hè? Ja, zeker. Ik heb natuurlijk ook weer nu races gehad dat ik dacht van, dat moet heel anders. Maar zeker, ik heb hem nu met een grote voorsprong behaald, de wereldtitel. En vorig jaar, dat was een heel zwaar WK. Dit WK was anders. Maar dit seizoen was heel zwaar. Ja, dit seizoen was niet echt zwaar, omdat ik niet echt veel heb gedaan op die manier. Moeilijk. Ja, moeilijk seizoen inderdaad. Ja, nee, weinig gereden. En, maar op dit moment moest je er staan. Op dit moment moest ik er staan. En dat doe ik nu ook. En ik had al gehoopt dat ik vorige week ook nog wat leuks kon doen, maar dat kwam er niet helemaal uit zoals het nu doet. Maar goed, je bent tweevoudig wereldkampioen junioren. En dan die afstandstitels ook nog. Ja, zeker. Nou, dat is hartstikke mooi. Ik ga de boek in met Erik Heijden, dus die heeft dezelfde resultaten behaald. Iemand anders.